Je zit opgesloten en ja, dat wij als mensen daar maar naar komen kijken omdat het zogenaamd leuk is. Dus er moet een avontuurlijk gevoel bij het publiek ontstaan. Dat ze ook respect krijgen voor de natuur, voor de dieren, voor de mensen die de dierentuin onderhouden. En er moet een educational note zeg maar, in zitten. Dat als je naar de dierentuin gaat, dat je ook iets hebt geleerd. En dat is belangrijk. Ja, daarbij werken natuurlijk veel met de referentiebeelden die met name Brecht de Senior zelf heeft aangereikt. En vervolgens proberen we dat in een tropisch jasje te gieten, wat weer past bij Curaçao. Dus dat, je hebt enerzijds het functionele aspect van hoe ze de dieren daadwerkelijk beveiligd en hoe worden ze gehuishouden. En aan de andere kant heb je hoe ziet dat eruit, de vorm. En nou, met name de vormgeving, daar zijn wij voor aangetrokken. Dus daar dragen wij als steentje aan bij. Park Tropical is een van de weinige dingen die er is voor kinderen waar je naartoe kunt gaan. Het is een weinig kwartier, met name voor de allerkleinste. Seguido un parte di documental nata specialmente para Parque Tropical, Curaçao Zoom e Opansi, hanno todo un plan, un masterplan completamente nuovo con anche ejecuta. Un proyecto increíble. Een stuk beter dan wat het situatie op dat moment was.